slikje, no? Kom maar. Ja, de hond die kan de bek een mooi keer slikken. Hè? Dat is makkelijk. Ja, daar ga ik op. Nou, houden we een beetje hoor, voor de oren. Zo. Kom maar. Maar is het weer in het hok. 1, 2, we doen dat even zo. Stel dat er ontsnapt. Deze krijgt net genoeg drinken bij de mem. Hoe verneem je dat? Nou, ze gaan wat roengeersteen in het hok. En ze mekkeren wat. Nou, hij drinkt wel. En hij bloedt liet. En dat is ik liet. Ja. Nou, is wat zuterig. Een zuterig laam wat. Hè? En dan krijgen ze de boekentaal. Nou, dan was al een stuur. Schiet al wat trekker. Ze worden wel leuk. Ja, ik zal ze maar even wat keul aan. Dan ben ze weer tevreden, dacht ik. Nou, smakelijk. Je neemt nog niks, hè? Zullen we dat zo redden? Hier mee. Oh! Mijn eigen kraamcentrum heb ik hier. Ja. Het is druk mooi. Nou, druk. Het is nu weer even een paar dagen rustiger in het begin. Nou, dat gaat wel aardig achter elkaar. Maar je wie altijd kraamhulp. Is dit haast hetzelfde? Nou, dat heeft er wel een soort van. Ja, alleen dit gaat op natuurlijke wijze. Hè? Als die lampjes, die zie je direct het oer op en het gaat al hier vanzelf eigenlijk. Hè? Nou, bij Ben is het soms hij er meer werk van. Nou, eigenlijk moet dat ik vanzelf gaan, want het is de natuur. Maar goed, dat slaagt het net altijd. Dit is een matlamje? Ja, deze moet lamie. Kunnen we dat wel even van achteren bezien. We kunnen dan wel even maar mijn grote lamp opschijnen. Dat nachts ik altijd. Schijn ik op alle kanten van die beesten. Ja, al je vruchtwater. Hoe lang wordt dit nog, denk je? Dat kennen we van in een naaimiddag worden, ja. Je kunt zelf een keer krijgen. Die geven we weg. Ja, dat is het zwarte skiep van de familie. Maar we passen er goed op, want deze krijgt net helemaal genoeg drinken bij het oude skiep. Dus ik jou hem 3 keer thuis krijgt er nog wat bij uit de flessen. We maken foto's voor een project. En die foto's die komen in een boek. En waar gaat dat boek hoor? Nou, we mochten zelf een verhaal bedenken. En dit gaat over 2 reuzen die komen in het winkelcentrum. En alle meesten die werden daar bang van. Ja, dat is 1. Maar dan heb je dus boek gekocht en dan glij je uit van die boekjes. En dat gaan we even in stappen doen. Die hand, linkerhand hoog. Even ietsje lager. Een beetje achterover. Ja. En dan met je linkerbeen bijzonder in zo, als ik het zeg. Wat is die rol in dat verhaal? Nou, ik ben een kerel met boeken. Nou, eerst haal ik de boeken op en dan ga ik weer naar beneden en later ergens een benaderskiel. En daar ga ik dan nog heen en dan is het krek. Dan val ik dus met de boeken naar beneden. Kin omhoog en naar de zijkant.
voor het zelf maken? Ja. Mag ik eens zien? En waarom is het zo maken? Weet ik niet. Ik zag een voorbeeld en die was rood-blauw, maar ik wou een andere kleuren. Wordt hij het springkussen of een piñata? Een beetje naar voren. Hoofd eruit. Hoofd eruit, ja. En dit de reuzen voortjagen laat zitten. En hoe doet dat? Ze taart in een molstapje aan. En die reuzen, dat zijn eigenlijk de masters, hè? Ja, Dan moet ze eindelijk eens een keer plegen. ja, Hoe is dat? ja, wel leuk. En hoe ringt dat aan? Goed, want één reus die is een piñata en één een trampoline en daar hebben we mijn katapultaat in zitten. In zijn mollen.